bedankt. Rijn. Ja, Rijn, maar heel het net. Zet het erop. Ja. Hoe liep het? Machtig. Ja. Hartstikke leuke sfeer. Superleuk. We krijgen hier een blubberzooi. Maar we staan er terug. Ja, het liep het hartstikke best. Meesten gaan goed zin. Ik dacht het meeste Rijn nou al wist het, dus dit hartstikke mooi. Gaat het nou iets, Bitsy? Ja, het is weer gelukt. We zijn er bijna, dus we zijn heel blij. Je hem geniezen of met wie draaien hier? Ja, dat is een. Ja, zeker weten. Nou, wij gaan nog even terug. Dreig, bijvoorbeeld daar, het wordt beter waar. Vermoeid volle minder, dus nee, dat laatste loodjes, maar het valt daar. Is echt super. Ja, weet je nog wat het was? Ja, absoluut. Het is weer helemaal leuk. Ja, absoluut. Eerste keer, helemaal super. Of jij hier bent. Het wordt zo vaak onderschat, hè? Die slachtentocht. En uit onderzoek is wel gebleken dat al de aandacht naar die voeten gaat. En dat is helemaal niet goed. We hebben niet voor niks 4 extremiteiten. Vandaar dat wij de nadruk ook even leggen op die handen. Hè? Dat we die even lekker doormasseren. Zo. En daar voel je je dan veel beter bij. Niet jouw hulp nodig. Nee, hè? Jouw die nog hoorn mee. Ik zeg het wel, joh. Jouw die nog hoorn mee. Ik dacht, die vrouw had hulp nodig. Dit zie ik nodig. Dit zie je nodig. De laatste kilometers. Ja, komt Even wat helemaal positieve energie. Nou, we feliciteren hè, dat je weer wil winnen.